Welkom bij de Care Principles videopodcast. Vandaag is Peter Sjongers te gast in de Care Principles podcast. Peter is CEO en founder van ProTime, een human resources bedrijf dat marktleider is in tijdsregistratie. Hij leidt een internationaal team van 320 medewerkers en schreef ook het boek Trots, waarom bedrijfscultuur een strategisch doel is. Wist je dat hij een fervent supporter van voetbalclub Antwerpen is? Welkom in de Care Principles podcast. We hebben vandaag een heel bijzondere aflevering, want ik heb iemand te gast die ik nog nooit van mijn leven gezien heb. Ik ken hem niet, we hebben het voorbereidend gesprek ook niet gedaan, dus het wordt een zeer spannende aflevering. Welkom, dag Peter. Isabel. Peter, in de voice-over die Dave zo net heeft ingesproken, zeg jij dat je een fan bent van voetbal. Ik stel voor dat we daar niet over gaan spreken, want dat is een onderwerp waar ik niet zoveel van weet. Maar hoe is het met jou vandaag? Het is goed. Het zijn bijzondere tijden uiteraard voor ons allemaal. Dus het is een constant evenwicht zoeken, maar ik mag zeker niet mopperen. Ja. Nee, jullie hebben... het loopt goed, ondanks corona bij jullie. Professioneel bedoel je dan? Professioneel bedoel ik, ja. We hebben eigenlijk een mooi jaar gehad, als je dan over cijfers en KPI's spreekt. Maar ik voel ook wel dat de organisatie onder druk staat. En dat dat toch wel ook te maken heeft met corona. Vooral te maken heeft zelfs met corona. Ja, door het telewerk, veronderstel ik. Absoluut, ja. We gaan er meteen meer over hebben, maar ik zou eigenlijk heel graag hebben dat je jou eventjes heel kort schetst wat ProTime doet. Want ik zelf kende het ook niet. Wat doen jullie? Kijk, we zijn in de basis een softwarebedrijf. We zijn een softwarebedrijf dat een applicatie maakt voor tijdregistratie, personeelsplanning, alles wat in die sfeer zit, vakantieaanvragen, eigenlijk een HR-toepassing. Maar we begeleiden ook onze klanten erbij, dus we implementeren dat ook. We zorgen ook voor een goede werking van die systemen. En dat doen we met een 320, we zijn wel groeiend, een 320, 330 mensen ondertussen, in de ons omringende landen ook. Hè. We hebben vijf kantoren, België, Nederland, Frankrijk, Luxemburg, Duitsland. Ik ben het bedrijf gestart in 1995, dus 26 jaar geleden ondertussen ook al. Wauw. En dus een hele mooie groei meegemaakt. Ja. De reden waarom ik jou uitgenodigd heb, Peter, is dat jij enorm gefocust bent op interne bedrijfscultuur. Je hebt er zelfs een boek over geschreven, waarom dat bedrijfscultuur een strategisch doel is. Ik ga het eventjes zo naar de camera. Het boek heet Trots. Ja. Ik heb het met heel veel plezier gelezen en ik zal ook een aantal dingen eruit halen vandaag voor het gesprek. Wat er zo leuk aan is, vind ik zelf, is dat we eigenlijk starten, zowel mijn boek, The Care Principles, als jouw boek, we starten eigenlijk vanuit het belang van mensen. We staan voor een enorme technologische revolutie. Maar het belang van mensen is daarin van niet te onderschatten waarde. Jij vindt dat ook in jouw boek en jij vindt dus ook, dus het human-centric, om het in het mooie Engels te noemen, is voor jou ook heel erg van belang. En je hebt jouw bedrijfscultuur een strategisch doel gesteld. Waarom heb jij dat gedaan? Dat is vrij zeldzaam. Ja, het is iets waar je kan over discussiëren. Hè. Is het een strategisch doel of is het een middel om naar... Dus het is natuurlijk niet 1 op 1, het is ook meer... Het feit dat het subtitel van het boek is meer een gimmick dan wat het echt is. Maar wat ik wel oprecht wil, ik wil oprecht de beste werkgever van de wereld zijn. En als je dat hoog op de agenda plaatst, van jezelf als bedrijfsleider, maar ook van je managementteam, maar ook van iedereen die in zo'n organisatie werkt, ja, dan wordt het eigenlijk per definitie bijna een strategisch doel. Hè? Het zijn van de beste werkgever. Het is iets waar je naartoe wilt streven. En het is voor mij een middel geweest om het op iedereen binnen mijn organisatie, om het op ieders agenda te krijgen. En voornamelijk ook op die van mij natuurlijk. Het legt ons ook echt geen windeieren, want het is geen geitenwolle sokken verhaal. Hè. Het is iets dat hoog rendabel is, en waar ik zelf ongelooflijk veel energie van terugkrijg. Vanwaar die drijfveer om de beste werkgever ter wereld te willen zijn? Jij was heel jong toen je je bedrijf startte. Ja. Was dat van in het begin zoiets? Zit dat in jouw DNA of is dat al gaandeweg dat je... Ik vind nu dat
eigenlijk zou elk bedrijf daarmee moeten starten. Elk bedrijf zou de beste werkgever ter wereld moeten willen zijn. Hè. Je zou een veel mooiere wereld al krijgen om te beginnen. Bij mij is het eigenlijk gekomen... Ik denk dat het er wel wat in zat, dat ik het automatisch, of dat wij het automatisch wel wat deden, maar het is bij mij eigenlijk beginnen groeien. Of mijn focus erop beginnen komen toen mensen weggingen bij ProTime en ze kwamen nog eens terug om de koffie te drinken, of mensen die terugkwamen bij ons werken, of nieuwe werknemers die bij ons kwamen werken. En die zeiden mij allemaal, Peter, er is hier iets speciaals. Ik kan het niet goed omschrijven, maar er is hier iets speciaals. En dan dacht ik van, dat is wel... Eigenlijk is dat wel heel lastig hè, als ondernemer, want ze zeggen dat je iets speciaals hebt, maar ze kunnen niet goed definiëren wat het is. En dan dacht ik van, ik wil dat wel vastkrijgen, want als het dan toch iets speciaals is, dan wil ik het kunnen reproduceren, dan wil ik het eigenlijk als unique selling proposition echt straks gaan gebruiken. Dus en daar is mijn focus daarop gekomen. Zeg, wat is het dan precies wat we anders gaan doen? En het bleek ook maar een verzameling van allemaal kleine dingen te zijn, die dus die van nature wel waren gestart. En die we zijn beginnen, als het ware, cultiveren. Echt, en waar we altijd maar verder en verder in gaan. Ja, een van de dingen die zeer frappant is in jouw boek, en mijn inziens ook heel erg kloppen, is dat de bedrijfscultuur en alles wat jullie ontwikkelden rond missie, visie, waarden, wat elk bedrijf heeft, is echt doorleefd doorheen het hele bedrijf. Dus het is geen clubje management, jij bent de CEO, jij en je managers die beslissen, we gaan het zo doen. Het is echt iets die zeer breed door de hele organisatie gedragen wordt. Dat heeft wel bepaalde consequenties, dat heel veel mensen in jouw organisatie daar tijd moeten aan spenderen. Vind je dat? Ja. Hoe bedoel je dat precies? Tijd moeten wel, dat hoe een missie-visie-waarden-oefening meestal gebeurt, bij de meeste bedrijven is het managementteam, gaat op offsite, daar worden heel wat dingen beslist, gaat terug naar het bedrijf. Hè, dus bordjes aan de muur hangen. Worden aan de muur gehangen, wordt natuurlijk wel intern een stukje doorvertaald, maar dan houdt het op. En dan moeten de mensen daarmee aan de slag gaan. Ja. Bij jou heb ik het idee uit jouw boek, maar misschien heb ik het verkeerd geïnterpreteerd, zijn jouw mensen daar zeer actief mee bezig? In die zin wel. Ik denk dat je waarden regelmatig tegen het licht moet houden, omdat het de waarde is voor mij iets wat verbindt ons bij ons als ProTimer. Hè. Wat zijn de bindende factoren? En omdat wij natuurlijk een groeibedrijf zijn, hè, wij werven een 40, 50, 60 mensen per jaar aan, dus je bedrijf verandert ook wel, want er komen allemaal nieuwe mensen bij. En dus je moet dit regelmatig tegen het licht houden. En wij hebben dat enkele jaren geleden nog eens gedaan en hebben we inderdaad iedereen betrokken. En dat is een proces van een jaar geweest. Natuurlijk zijn ze er geen jaar voltijds mee bezig, maar wel om na een jaar tot nieuwe gedragen waarden te komen. Dus in die zin heb je wel gelijk, is iedereen wel mee in dat bad getrokken. Maar dat hoeft niet ongelooflijk veel tijd te kosten, maar wel aandacht. Ja. Dat is zo'n verschil, vind ik dan. Ja. En hoe meet jij je bedrijfscultuur? Want jullie doen heel veel software, tijdregistratie. Meet je ook de interne cultuur en hoe hou je die op peil? We gebruiken wel wat tools. We gebruiken een tooltje waar we eigenlijk de communicatie binnen teams gaan meten. En we gaan ook meten van, kijk, hoe voelen teams zich onderling met elkaar, hoe gaan ze zich verhouden ten opzichte van andere teams op bepaalde deelaspecten. En daar gebruiken we ook wel een software tooltje voor. Dus in die zin meten we het ook wel, maar het is toch vooral zorgen dat je een vinger aan de pols houdt door heel kleine teams te maken. En door die teams, je merkt ook dat cultuur ook soms heel klein kan zijn. Hè? Dat de cultuur in één team kan eigenlijk ook soms anders zijn dan in een ander team. En het gaat niet over goed of slecht, hè? Dat gaat hoe gaan wij als team samen fungeren. Hè? Wat is voor ons de beste way of working? En in mijn boek leg ik ook heel vaak de link met sport bijvoorbeeld, hè? Waar je prima, een teamsport kan je echt zien, 2 teams kunnen helemaal een andere cultuur gaan hebben, maar toch ook perfect alle 2 een wedstrijd kunnen winnen. Dus zo bewaken wij het. Hè. Wij hebben tooltjes om dat te faciliteren, om dat als het ware ook te gaan meten, maar het is geen one size fits all. Het is niet iets dat we er ook weer gaan doorduwen. We laten dat heel sterk binnen die teams toch wel los. Ja. Je zei het zelf ook al, jullie hebben dus bijna 350 mensen. 330 of zoiets. Ja. Maar jullie werken met teams van 10, 15 mensen. Ja.
Van zodra een team groter wordt, splitsen jullie het op. Ja. En Ja. dat is ook iets dat heel bijzonder is. Dat je in sommige bedrijven, heb ik het wel al meegemaakt, maar de meeste bedrijven hebben toch de klassieke piramidestructuur. En... Ja, ik geloof er zelf nogal in. Ik kom uiteraard ook in heel veel bedrijven en ik heb ook gezien welke perversiteit eigenlijk zo'n piramidestructuur heel vaak in een bedrijf werkt. Je krijgt heel vaak dan toch een cultuur van rapporteringslijnen. Want ja, dat is zo'n organigram. Hè. Je ziet daar rapporteringslijnen op staan. Hè. Je krijgt onderbewust zoiets van, ik zit in vakje beneden, hoe moet ik naar vakje boven geraken? En wat hoort er dan allemaal bij? En je merkt ook dat er heel vaak dan beslissingen op top van zo'n organisatie worden genomen en dat er heel veel PowerPoint en Excels over en weer gaan in die piramide om dan effectief... En dan verschiet men ervan dat de engagementcijfers zo laag zijn. Want ja, die zijn gigantisch laag. Ja, dat komt natuurlijk daardoor, hè, omdat je natuurlijk weet dat je dan, wanneer je met je leidinggevende in zo'n organigram samen zit, ja, dan weet je eigenlijk onderbewust van elkaar dat je niks te zeggen hebt. En je zegt ook niks meer. Het gaat alleen nog maar over die rapporteringslijn, over procedures en over KPI's. Daar vinden we ook elke dag wel nieuwe van uit. Ja. En dat vind ik, en alles heeft voor- en nadeel, Isabel, maar dat vind ik dat je dat voor een heel stuk kan doorbreken wanneer je je bedrijf opkapt in kleine teams. En dan krijg je veel meer verantwoordelijkheid binnen zo'n team. En dat gaat ook wel vaak wel eens fout, hè, uiteraard. Maar ik krijg er veel meer van in terug. Ik krijg veel meer ownership terug. Ik krijg veel meer mensen die wel voelen dat ze het verschil maken. En at the end of the day veel meer engagement terug. Waarom blijven grote bedrijven dan toch zo halstarrig vasthouden? Nou, het is een vals gevoel van veiligheid. Een vals gevoel van veiligheid. Ja, het is superveilig. Hè? Je denkt dat je alles onder controle hebt. Maar dat is wat het precies op het blad staat. Hè? Dat is de controle, die zie je voor jou. Excel-sheet. Ja, dat is dat organigram. Je ziet de controle voor jou. En je ziet wie je zou voor wat kunnen aanspreken. Maar de realiteit is natuurlijk helemaal anders. Hè. De realiteit is dat er zo weinig engagement is, dat zo mensen niet meer buiten die lijntjes durven kleuren of het alleszins niet meer gaan doen. En eigenlijk hun energie gaan zoeken in hun ondernemerschap, waar volgens mij heel veel mensen mee geboren worden, gaan zoeken buiten het bedrijf. En dat is gewoon jammer. En dat is, vind ik, een van de grootste doelstellingen die ik wil bereiken door zo in te zetten op cultuur, dat is dat ik het natuurlijk ondernemerschap van mensen, dat ik dat kan capteren en ervoor kan zorgen dat ze dat kwijt kunnen binnen mijn bedrijf. Als dat kan, dan zijn we goed bezig. Dan maken we echt een verschil. Ja, want je zegt ook in het boek, iedereen is wel een scoutsouder of iedereen heeft een hobby waar hij een bepaalde verantwoordelijkheid neemt. En ik wil de zin voor initiatief en die energie wil ik ook in het bedrijf. En mensen kunnen dus vrij in het bedrijf dingen organiseren, barbecues organiseren, ik weet het allemaal niet. Jij houdt dat niet onder controle. Dus dat is niet zo van, we hebben een vast budget en er is een eventmanager en er is dit en er is dat. Nee, absoluut niet. Het gaat zelfs ook niet over budgetten. Hè. Want initiatief gaat niet altijd gepaard met geld uitgeven. Hè. Het gaat ook gewoon over meestal natuurlijk, hè, over initiatieven die binnen die werksfeer zitten. Hè. En er zal wel eens een barbecue georganiseerd worden, maar daar gaat het natuurlijk niet over. Het gaat vooral over initiatief nemen en op korte termijn daar resultaat van zien. Maar dat is volgens mij wat ondernemerschap eigenlijk is. Ondernemerschap is eigenlijk zorgen dat je die zin voor initiatief, dat je dat kwijt kan en dat je dat kwijt kan in een organisatie en dat je daar ook op korte termijn daar resultaat van ziet, want anders doe je dat ook niet meer. Je moet van iets op korte termijn zien, wat is die beslissing geweest? Ik neem initiatief, ik pak er een beslissing rond. En wat was het resultaat van die beslissing? En als dat een kort iteratief proces is, dan kan je daar verder gaan op inzetten. Maar dat maakt dat je dus doordat je in kleine teams werkt, dan kan je zeggen van kijk, ja, wat gaan wij doen tegen volgende week, tegen volgende maand? En dat is wat in, zeg maar, geoliede bedrijven met grote organigrammen, waar dat veel moeilijker is. En het gaat zelfs vaak niet over de taille van een organisatie. Het gaat echt over de structuur van een organisatie. Ja, de structuur en de manier dat het georganiseerd is en de processen ook vaak. Hè? Ja. Processen die heel rigide... Procedures, processen, alles wat in die sfeer zit. Ja, absoluut. Het lijkt mij dat heel veel van de zaken die jullie zo uniek maakt, fantastisch zijn, pre-corona.
als je dus op kantoor kan komen, als je je collega's kan zien, als je in teams kan werken en zo. Je zei het al bij de introductie, ook jouw mensen beginnen stilaan op hun tandvlees te zitten. Ik veronderstel het samen zijn beginnen mensen nu na een jaar toch echt wel te missen. Hoe gaan jullie daarmee om? Hoe proberen jullie dat te counteren? De trucendoos is op. Dus we hebben allemaal al apero-boxen naar de mensen gestuurd. Het bedrijf heeft dat gedaan. Ze hebben een bureaustoel thuis gehad, een scherm thuis gehad. Maar de trucendoos is op. En mensen zijn het mentaal echt beu. En ik in de eerste plaats mee. Dus je kan ook niet zeggen van kijk, ik heb nu dus toverstaf en we gaan dat hier nu allemaal netjes oplossen. Nee, het gaat ook met je kwetsbaar opstellen. Hè. Niemand van ons weet dat echt. En we zijn maar aan het proberen. Hè. En de eerste keer was in Aprobox was dat een goed probeersel. Dat heeft even gewerkt. En zo zijn we dingen aan het proberen. Maar wat ik alleen maar vaststel nu, is dat het vandaag, het verplichte thuiswerk, is schadelijk voor mens en organisatie. En dat merken wij. En dat is heel moeilijk. Ik heb daar geen pasklare oplossing voor. En ik hoop dat het gezond verstand snel terug wat gaat heersen en dat we van dat verplicht thuiswerk als de gevlamde bliksem van afgaan. En wij kunnen perfect een werkvloer organiseren waar je mensen op een veilige manier toch kan laten samenwerken, want mensen hebben daar nood aan. Wij zijn ook allemaal sociale dieren. En zeker een bedrijf zoals dat van ons, dat vooral, zoals je net komt te zeggen, daarop inzet, ja, die zijn daar tarste mee geraakt. Hè. Als je een bedrijf zou hebben van allemaal Einzelgangers, hè, ik zeg het nu wat periatief, ja, die zal daar waarschijnlijk minder mee geïmpacteerd zijn, maar wij zijn daar echt wel door geïmpacteerd. En ik voel eigenlijk het nu, net na die jaarwisseling, heb ik het echt voelen kantelen. En ik denk, als ik er zelf over nadacht, ik had er zelf ook last van, wij toch met allemaal zoiets van, ja, we sluiten 2020 af en we beginnen met een propere lijn aan 2021. We kwamen 4 januari op kantoor, of op een virtueel kantoor, en we zagen van, goh, shit, er is helemaal niks veranderd. Zeg. We zijn terug vertrokken. En dat heeft er zwaar in gehakt. Ja. Dus ik vind het in alle oprechtheid zeer moeilijk om daar nu een goed antwoord op te... En het is wat proberen. Het is proberen en iedereen blijvend motiveren. Waar ik nu vooral in geloof, is korte termijn denken. Wat wij nu net gedaan hebben, bijvoorbeeld, vorige week tegen al onze teamleaders gezegd, vergeet alle KPI's die je hebt, vergeet alle budgetten die je hebt. Niet meer belangrijk. We pikken dat wel terug op van het moment dat de tijd rijp is, maar nu gaat het vooral over het mentaal welzijn van jullie mensen, van jullie teams. Omdat, ja, wie kan er vandaag iets zinvol zeggen over budgetten, over KPI's? Je kan wel scenario-based thinking gaan doen en Excel zullen daar wel vol mee staan. Maar let's be fair, het is maar een probeersel ook. Ja, klopt. En ik denk, de CARE Principles, algemene generieke insight, is zorg dragen voor iets of iemand. Maar de CARE staat ook voor Collaboration, Agility, Reliability en Empathy. We zullen het daar straks nog wel eventjes over hebben. Maar agility, steeds wendbaar, steeds flexibel, steeds maar gaan kijken hoe moeten we het nu doen, hoe kunnen we het zo doen. Ik denk dat dat een zeer belangrijk gegeven wordt. Niet alleen nu in deze coronapandemie, maar ook naar de toekomst zal dat wel belangrijk blijven. Dus ik denk dat we aan het evolueren zijn naar een wereld waarin dat die lange termijn blijft belangrijk, want je moet een baken hebben en weten naar waar zijn we aan het varen. Maar hoe raak je daar en hoeveel bochten moet je nemen onderweg? Dat is nu helaas de wereld waarin dat we terechtgekomen zijn. En ik begrijp het volledig, de mentale weerbaarheid. Ik werk met zeer diverse bedrijven, groot en klein. En iedereen zit momenteel op zijn tandvlees. En we dachten met de vaccinaties, dat zal dan de oplossing zijn in het perspectief, maar dat hebben we niet. En ik denk dat inderdaad heel wat bedrijven momenteel problemen hebben om, zoals dat gezegd, de oplossingen van een aperitiefmoment samen of de wandelmeetings en dat soort dingen. Doen we allemaal. Ja, het is allemaal super leuk, maar het lost natuurlijk het kernprobleem niet op. Denk je dat jullie naar de toekomst toe, als we toch proberen een klein beetje post-corona te denken, dat jullie naar een hybride systeem zullen gaan? Een paar dagen in de week op kantoor, een paar dagen thuis? Of...
Ja, per definitie. Ik denk dat het thuiswerk gaat niet meer weggaan. Hè. Ik denk dat de mensen daar ook wel de voordelen van zien. Wij deden dat bij ProTime ook daarvoor wel, maar natuurlijk heeft het nu nog wel een extra boost gehad. Alleen denk ik ook wel echt dat het kantoor een aantrekkingspoot gaat worden, nog veel meer dan het vroeger was. Hè. Ik denk dat dat gaat omdraaien. Vandaag morgen gaan we een reden hebben om naar kantoor te komen. Terwijl we pre-corona een reden zochten om thuis te werken. Ja. En ik denk dat dat precies gaat omdraaien. Ja. Ik denk dat, en zeker voor kenniswerkers zoals dat van ons. Maar die reden om naar kantoor te komen, die gaat er wel heel duidelijk zijn. Er gaan wel veel redenen zijn om naar kantoor te komen. Dus ik ben daar ook wel hoopvol op. Ik denk ook wel dat mensen vaak naar kantoor gaan willen komen. En waarom zeg ik hoop daarop? Omdat ik ook weet, als ze naar kantoor komen, dan heb ik ze vast. En dan met dat vast bedoel ik, dat bedoel ik niet slecht, dat bedoel ik heel positief, maar dan zijn ze mee, dan zitten ze mee in dat bedrijf en dan krijg je die verankering in dat bedrijf. Dan zie je mensen die je anders niet zou zien en waar je toch een koffie mee drinkt of waar je toch denkt van ja, ik moet je nog eens spreken of we kunnen samen gaan sporten of weet ik wat. En dat creëert natuurlijk ook allemaal wel een bonding. Dus ik denk, of ik hoop dat het kantoor wel die functie gaat vervullen. Dus ik geloof absoluut in het hybride systeem. Maar ik geloof zeker ook in de kracht van het kantoor. Ja, misschien meer om een sociale rol te spelen. Je ziet al een aantal bedrijven die hun kantoorruimtes zo aan het aanpassen zijn. Hè, die veel wij zijn dat aan het doen, ja. Jullie ook? Ja. Ik heb nog een aantal mensen gehoord die daarmee bezig zijn. Leuk om te horen. Ik hoop dat het zo snel mogelijk kan. Ik wil eventjes terugkomen op het gegeven. Jij schrijft het ook in jouw boek. Heel veel bedrijven recruteren, steken heel veel geld in recruteringsprocedures, al dan niet met externe headhunterskantoren. En vervolgens werkt iemand een aantal maanden, misschien een jaar hooguit bij een bedrijf en dan gaan ze weg omdat ze toch uiteindelijk een mismatch is tussen de persoon. Hoe skilled dat die persoon ook is. Want er wordt heel erg op skills gekeken als mensen gaan aanwerven. Jij zegt, wij doen dat veel minder. Wij zetten in op emotioneel recruteren. Kan je eens uitleggen wat dat is? Ja. Wat we met emotioneel recruteren bedoelen, is dat we vooral mensen zoeken die bij het bedrijf passen, of beter nog, die in het team passen. En laat me ook weer even de parallel trekken met sport. Stel je voor dat je in je voetbalploeg de beste voetballer ter wereld kan in je ploeg krijgen, maar die past niet in het team. Ja, dan kan je die beter niet werven. Of dan kan je beter zorgen dat die niet in het team komt, want die gaat voor een ongelooflijke onbalans zorgen in zo'n team. En dat is in het bedrijf niet anders. Dus het gaat niet over goed of slecht, het gaat over passen wij bij elkaar. Passen wij in dat team? Willen wij inderdaad voor diezelfde vlag gaan? En dat is emotioneel recruteren, want dat is niet af te vinken. Daar komt heel veel emotionaliteit bij te kijken. Dat is aanvoelen. Hè? Dat is echt voelen van, ja, zou dat lukken? En daar moet je ook wat tijd voor nemen om dat te leren voelen, hè? Om dat te kunnen voelen. Dus wij steken ook daar best wel wat tijd in, maar wij doen het wel zelf. Hè? We proberen het zo weinig, of we doen het zo weinig mogelijk met externe mensen. Net daarom, hè? Omdat die emotionaliteit er zo bij komt kijken. En je laat ook meerdere mensen binnen de procedure van aanwerving. Ja. Dus je spreekt met meerdere pro-timers. Absoluut, ja, absoluut. Ja. Zodat er een zekere goede fit is. Ja, want het is niet alleen wij die de nieuwe medewerker moeten recruteren. Het is ook omgekeerd. Hè. De nieuwe medewerker moet ook zeggen van, kijk, is dat het team of het bedrijf waar ik heel graag zou willen werken en waar ik echt mijn beste beentje wil voor gaan voorzetten. Als het alleen maar is omdat ik graag die job wil doen, dan heb je heel veel geluk nodig. Dus het moet iemand zijn die echt zegt, oh, ik zou ongelooflijk graag in dat bedrijf werken. Ik zou ongelooflijk graag in dat team werken. Lijkt me super tof. Dan heb je al een veel betere basis. Dus daar moet je met verschillende mensen kunnen spreken, denk ik. Ja. Jullie zijn een bedrijf die tijdsregistratie doen. Mag ik me dat zo voorstellen dat dat dus echt letterlijk is, wanneer zet ik mijn computer aan, 's ochtends tot wanneer? Is het dat wat jullie registreren? Het is heel verscheiden. We doen tijdregistratie en dat is heel verscheiden. Je kan je voorstellen dat in een supermarkt
helemaal anders is dan in een bedrijf met kenniswerkers. In een supermarkt moeten we echt zien van, kijk, in functie van de omzet, hoeveel kassa's moeten er over, hoeveel mensen moet ik dan gaan plannen effectief, om te zorgen dat ik genoeg medewerkers heb in mijn supermarkt om mijn klanten te bedienen. En dat die er ook op tijd zijn, best. En als die langer moeten werken, dat die netjes hun overuren uitbetaald krijgen. Voor kenniswerkers is dat helemaal anders. En heel vaak wordt mij ook wel aan de hoek van de toog dan gezegd van Peter, tijdregistratie, hoe kun je nu zo'n groeibedrijf hebben in tijdregistratie? Dat is toch niet meer van deze wereld? En ik zie het je ook al denken. Maar niks is minder waar, want zeker als je er wat dieper over nadenkt. Want eigenlijk is tijdregistratie een soort van verzamelen van data. Hè. En ik vergelijk het heel vaak met een hartslagmeter als je gaat lopen. Hè. Je gaat niet harder lopen dan een hartslagmeter, maar het geeft je wel data om te zien, ben ik niet in het rood aan het gaan, bijvoorbeeld. Hè. Of kan ik het tandje bijsteken? Wel, dat is met tijdregistratie hetzelfde. Als ik en wij sturen daar ook echt op. Als ik zie dat er in een bepaald team of bij een bepaalde medewerker, als ik zie dat iemand week na week 45 uur werkt om zijn doelstellingen of haar doelstellingen te bereiken, ja, dan wil ik er proactief veel mee in gesprek, want dat is, of HR bij ons, want dat is niet wat we mogen verwachten. Misschien heeft zo iemand hulp nodig, of opleiding nodig, of heeft hij gewoon veel te veel hooi op de vork genomen en moeten we daar iets aan gaan doen. Maar gewoon wachten en zeggen van, kijk, maakt niet uit, ja, dan weet je dat de burn-outs om de hoek liggen te wachten. Hè. Dus ik denk dat de notie tijd is een belangrijk aspect, of data alleszins, waar je proactief iets mee kan gaan doen. En het gaat niet zozeer over controleren, het gaat over monitoren ook weer, om te zorgen dat je ook die mentale gezondheid in zo'n bedrijf kan... En helpen jullie een stukje bij jullie klanten met die educatie daar rond? Want ik ken helaas nog heel veel bedrijven die jouw type software gebruiken om toch maar, zeker in deze pandemie, ervoor te zorgen dat de mensen bijna 24/7 achter een scherm zitten, die niet uitgaan vanuit kwaliteit wat er geleverd wordt. Is het werk gedaan, hè? Als je dat nu in je keuken doet, in je bed doet of al wandelend doet, die heel erg 9 uur moeten mijn mensen achter hun scherm zitten. Ja. Help jij bij die educatie? Of? Ja, absoluut. Wij gaan absoluut wel begeleiden en zeggen van kijk, dit is de manier dat wij denken dat het echt een toegevoegde waarde is. Als het echt om controleren van mensen is, dan denk ik ook dat ProTime niet het juiste bedrijf is om mee in zee te gaan. Het moet meer zijn dan dat. Het is echt een HR-toepassing. En ik denk ook, nogmaals, dat... Eigenlijk, wat bieden wij aan? Wij bieden flexibiliteit aan. Geen controlemiddelen, maar een middel om flexibiliteit te doen. En wij zien ook naar onze nieuwe klanten bijvoorbeeld, is dat 70% van onze nieuwe klanten zijn wat wij noemen nieuwe toetreders tot de markt. Dus bedrijven die het voordien niet deden. En daar zijn de merendeel daarvan zijn kenniswerkers. En het is net aan kenniswerkers om de mensen aan te bieden om tijd en plaats onafhankelijk te gaan werken. Om te zeggen van kijk, het maakt op zich niet zoveel uit wanneer je het doet. En het is perfect mogelijk dat je, ik zeg maar iets, de ene week heb je in co-ouderschap je kinderen en de andere week heb je kinderen niet. Ja, dat kan een hell of a difference. En ja, dan kan je daar ook mee gaan spelen. Het is net die flexibiliteit die we willen aanbieden en waar we heel sterk in geloven. Ja, nou... Je sprak er net al over, burn-outs. Dus in de huidige situatie, voor corona waren er natuurlijk heel veel burn-outs, maar nu is het helemaal, sinds we allemaal de flu hebben van privé en werk, dat door elkaar loopt. Anne Kaluwaerts van Telenet was hier ook te gast in de podcast. Zeer, zeer leuke aflevering, je moet maar luisteren. En zij zei op een bepaald moment, wij moeten onze mensen afremmen. Ze werken te veel. Ja, precies, maar het is dat wat ik bedoel. En daar moet je proactief... Maar hoe ga je dat doen wanneer je die mensen niet meer ziet? Wij gaan de mensen echt opvoeden bijna en zeggen van kijk, het is niet wanneer je je pc opzet, maar registreer wanneer je aan het werken bent. En stop regelmatig en ga met je hond wandelen of weet ik wat, of ga sporten. Maar registreer, zodoende als wij merken dat je te veel uren presteert, letterlijk te veel uren presteert, dat we proactief dat kunnen afremmen. Want dat is wat er gebeurt vandaag in een 24/7-economie. Ja. En we gaan toch, en zeker met dat thuiswerken, we zijn toch nog geneigd om 7 uur 's avonds die mailtjes te beginnen aan. En dat is niet erg dat je om 7 uur 's avonds doet. Als je dan 's morgens maar om 10 uur begint, is dat niet erg. Maar als je het om 7 uur 's morgens doet,
dan is het wel erg. Ja. Want dan mensen houden dat niet vol, dat blijft niet duren. Nee. En daar ben je, vind ik, als leidinggevende, is dat data waar je mee moet aan de slag gaan. Zoals ook, en dat is niet iets dat ik heb uitgevonden, hè, maar hoe is de geneeskunde, wat is de grote sprong in geneeskunde geweest? Dat is data. En wat is de grote sprong in sport geweest? Dat is data. Ja. En het is analyseren van data dat maakt dat atletiek, dat die altijd maar betere, scherpere tijden kunnen neerzetten. Dus omdat ze met data aan de slag gaan. En in het bedrijfsleven doen we dat te weinig. Of we zien dat te veel als een controleren van mensen, terwijl we net zouden moeten gebruiken om te gaan trainen als organisatie. En het afremmen van mensen herken ik helemaal, absoluut. Ja. Ja, ik kan me inbeelden, als ik jouw boek las, bij Telenet spreken ze van het gele bloed. Dat stroomt bij jullie niet door de aderen, maar jullie hebben ook wel een soortgelijk bloed dan. Ik dacht, waarschijnlijk hebben jullie hetzelfde probleem. Maar mooi dat werkgevers daarmee bezig zijn, want ik hoor en ik zie helaas heel veel andere voorbeelden. Maar ik heb gezegd, mijn podcast gaat over niet naming en shaming, maar naming en faming van diegenen die goed bezig zijn. Dus we gaan niet in op diegenen die het verkeerd doen. Ik wil nog heel eventjes terugkomen naar de CARE principles. Dus collaboration, agility, reliability en empathy. Collaboration is voor jou ook een zeer belangrijke, denk ik. We hebben het er al over gehad. Niet de klassieke piramide, niet de zware organigrammen. Maar hoe laten jullie dan wel al die teams toch makkelijk met elkaar samenwerken? Hoe doen jullie dat, die interne collaboration? Ja. Wel, we zorgen ervoor dat elk team bij ProTime heeft zijn eigen, wat wij dan noemen, een eigen missie en purpose. En eigenlijk zijn eigen missie en purpose, we hebben die van ProTime uiteraard, maar zoals dat in veel bedrijven gaat, uiteraard hebben wij onze missie en visie en onze purpose. Maar natuurlijk zit daar ook een stukje marketing achter, want dat is ook dat wat je naar buiten brengt. Maar elk team binnen ProTime heeft zijn eigen missie en purpose. En als ik dat even duid, wij doen, zoals je net zegt, tijdregistratie, personeelsplanning, alles wat in die sfeer zit. Ja, mijn interne, zeg maar iets, IT-medewerkers, dat zijn mensen die zorgen dat wij allemaal een PC hebben, die zorgen dat dat onze tools werken. Ja, die hebben niks te maken met mijn product, die hebben niks te maken met mijn klanten. Dus hoe kan ik verwachten dat mijn missie en visie dat ongelooflijk engagerend en empowerend zou zijn voor die mensen? Dat kan ik bijna niet verwachten, want ze hebben er niks mee te maken. Sterker nog, wat zij doen binnen ProTime is bijna identiek dezelfde functie aan het bedrijf daarnaast. Want ook daar hebben ze een interne IT-afdeling die moet zorgen voor PC's. Dus wat wij gezegd hebben, van kijk, als nu elk team nadenkt over hun eigen missie en purpose, en dat is op zich niet zo moeilijk, want ze moeten 2 simpele vragen beantwoorden. De eerste vraag is, waarom zijn we er als team? En de tweede vraag, dat is dan de mission. En de tweede vraag, wat beloven wij onze klant? En als ze het antwoord op die vraag hebben, dan hebben ze dat eigenlijk. En dan weten wij van, kijk, dat is de reden waarom wij 's morgens uit ons bed komen. Daar doen we het voor. En dat kan een interne klant zijn of een externe klant. Maar elk team binnen ProTime heeft een interne en externe klant. Hoe werken zij samen? Wel, zij weten dat ook van elkaar. Ze weten van elkaar wat die missie en die purpose dan van elk team is. En wat hun belofte naar die klant gaat zijn. En op die manier gaan we heel vaak peer coachings doen, zorgen dat die teamleaders met elkaar samenwerken. We gaan heel vaak zien, oké, wat werkt er in team A? Hoe kunnen we dat reproduceren in team B? En dan gaan we ook weer daar peer coaching mensen gaan samenwerken. Heel vaak trial and error. En die kennis die we dan in een team doen, en dat heeft een stukje met, je moet zorgen dat je in een bedrijf kwetsbaarheid krijgt. Hè. Dat is het belangrijkste om te kunnen leren, volgens mij, kwetsbaarheid krijgen. En als je die kwetsbaarheid krijgt, dan kan je daar verhaalbingen over te vertellen. Dan kan je er iets mee gaan doen. En het is op die manier dat wij heel vaak tussen die teams heel mooie dingen kunnen verwezenlijken. En die kwetsbaarheid die is binnen ProTime mogelijk omdat het een psychologisch veilige omgeving is voor de mensen? Of dat probeer je althans als werkgever? Toch, ja. Ik hoop dat toch. Het is eigenlijk, ik hoop dat dat zo is. Ik denk dat dat ook zo is. En ik hoop dat mensen niet afgerekend worden op fouten. Dat is eigenlijk wat je moet krijgen. En dat je mag fouten benoemen, hè, uiteraard, maar we hebben dat in onze menselijke natuur. Hè. We hebben allemaal in onze menselijke natuur dat wij veel makkelijker fouten zien dan dingen die goed gelopen zijn. Hè. We hebben allemaal van moeder natuur meegekregen dat we dat heel goed kunnen.
Dus we moeten eigenlijk zorgen dat we mensen mindful maken over de dingen die goed gelopen zijn. En dan gaat het niet over de grote successen, hè, want die zien we ook allemaal nog wel. Hè. Als we een grote klant binnenhalen, dan weet iedereen dat natuurlijk. Maar wat zijn de gewone kleine dagdagelijkse dingen die goed gelopen zijn? En benoem die. Ja, als we die kunnen blijven benoemen in teams, ja, dan komt daar aandacht voor. En als er aandacht voor komt, ja, dan groeit zoiets. En dat creëert volgens mij een veilige omgeving. Want iedereen zoekt ook wel dat stukje positieve feedback. Maar dat moet op kleine dingen gebeuren, niet op grote successen. En dan creëer volgens mij een omgeving waar mensen het ook niet erg vinden om af en toe eens iets te doen dat niet gelukt is. Omdat er zoveel, vaak dingen gebeuren die wel lukken. En ik denk dat dat vaak in andere bedrijven anders gebeurt. Ja, absoluut. Voor de mensen die luisteren en niet kijken, mijn hond ligt ondertussen op mijn schoot en ligt te snurken. Dus het gesnurk is van Lou en niet van Peter of mijzelf. Peter, jullie proberen ook elk jaar procedures af te schaffen. Terwijl je net zou denken, de meeste bedrijven die groot worden, krijgen meer procedures. Want hoe hou je al die troepen in gedwang? Jullie proberen iets af te schaffen. Het is een metafoor. Het is niet zozeer dat we er nu een doelstelling van maken. We schaffen nu altijd een procedure af. Wat we er eigenlijk mee willen zeggen, is dat we niet alles blijven doen omdat het altijd zo geweest is. Dus we blijven die altijd wel zeggen van, kijk, als dit nu zo bestaat, moeten we dat nog wel zo blijven doen. Is dat nog wel relevant? Want dat zie je ook heel vaak in organisaties. Hè, van, ja, waarom doe je zoiets? Ja, ik weet het niet, dat was hier altijd al zo. En dat heeft natuurlijk, dat is het nadeel van zo'n procedure. Hè, dat dingen, dat is geregeld, we kijken daar niet meer naar. En dat proberen wij te doen. Wij proberen altijd die procedures wel tegen het licht te houden en te zien van, kijk, is dit nu nog zinvol? Helpt dit ons echt? Of is dat niet meer zinvol en dan gaan we het niet meer doen? Ja. En is dat een zeer bewuste keuze dat jullie elk jaar zeggen, we zullen nu eens... Het is zelfs geen... Het is eigenlijk permanent. Het is niet 1 keer per jaar dat we doen. Het is eigenlijk permanent dat iedereen het in vraag mag blijven stellen. evalueren. Ja, Oké. Ik wil het ook eventjes hebben over reliability. Hè. Hoe betrouwbaar ben je als merk, als organisatie, als werkgever? Zeer belangrijk. Hè. Heb je vertrouwen in jouw werkgever? Vertrouwt jouw werkgever jou? Even belangrijk, denk ik. Jullie winnen heel veel prijzen. Dus vanuit de buitenwereld gezien, sowieso denk ik, zijn jullie een betrouwbare organisatie. Hoe belangrijk is reliability voor jullie? Zeer belangrijk. Zeer belangrijk. Ik denk dat vertrouwen tussen mensen überhaupt, dat is zelfs niet alleen binnen een bedrijfscontext, maar is de basis van geluk. Hè. En als ik iemand niet vertrouw, binnen mijn professionele context of buiten mijn professionele context, heb ik daar toch niet zo'n fijne band mee. Dat zal voor jou niet anders zijn. Dus vertrouwen is uitermate belangrijk. En ik vind, wanneer je een laag personeelsverloop hebt, dan zou dat daar een goede maatstaf voor kunnen zijn. Niet altijd zo, want er zijn ook wel laag personeelsverlopen omdat mensen in een gouden kooi zitten. Maar ik denk dat dat bij ons niet zo is. Dus ik denk dat... Want wat krijg je dan door een laag personeelsverloop? Het gaat niet altijd top. Hè. En dan zie je wel dat mensen ook wel eens op de bumpy road gaan. En dat ze toch heel graag bij de organisatie blijven, omdat ze vertrouwen in hebben dat ze een goede toekomst samen hebben. En dat gaat zowel langs de werkgeverkant zijn als langs de werknemerkant. Want ook werknemers presteren niet altijd top. Hè. Die gaan ook wel eens door een bumpy road. Dus als je als werkgever dan ook het vertrouwen hebt dat het wel goed komt, ja, dan zit je weer op hetzelfde. En dat is ook weer personeelsverloop. Hè. Dus voor mij is dat voor mijn organisatie alleszins wel wat een maatstaf. Ja. Jullie proberen ook, heb ik begrepen, toch zo weinig mogelijk sturend vanuit top-level te zijn en veel meer met zelfsturende teams te werken. Is dat voor jou moeilijk om dat stukje dan, want dan heb je zelf vanuit het management minder in handen. Hoe hou je dat dan vast dat mensen diezelfde waarden, normen en betrouwbaarheid in dit geval dan toch goed doorgeven binnen de organisatie, binnen en buiten, ook naar klanten toe of externe stakeholders toe? It's all about people, hè. En dat gaat natuurlijk ook wel eens mis. Hè. Dat is niet... Maar ik krijg er gewoon veel meer voor terug dan de dingen die ik
wat ik gewoon heb gezien, ja, moest ik het allemaal zelf gaan doen, zou het nooit zo mooi zijn geweest dan ik het nu gekregen heb. Dus dat is ook alleen maar met vertrouwen te geven en mensen de ruimte te geven om er iets beter van te maken dan ik zelf zou kunnen. En gebeurt er dan niet soms iets waar ik van zeg, dat heb ik nu helemaal anders gedaan of dat vind ik spijtig? Nou, natuurlijk wel. Maar veel meer gebeuren er dingen waar ik zeg, maar straf dat ze dat toch weer gedaan hebben. En daar krijg ik heel veel energie van. En ik zie gewoon dat er... Ja, ik doe dit 25 jaar of 26 jaar nu. En als ik zie hoeveel talent dat ik heb zien ontplooien en welke fantastische dingen dat ik heb zien gebeuren, dat vanuit mensen komt waar ik van in het begin niet gedacht dat dat zou gebeuren. Dan denk ik, ja, ik vind dat fantastisch. Dus dat geeft mij alleen maar moed om datzelfde vertrouwen te hebben. Maar dat is niet altijd roze geur en maneschijn natuurlijk. Hè. Maar het zorgt er... Je moet je moet controle kunnen loslaten, maar ik vind dat ook dat hoog rendabel is. In de cijfers, maar ook in het engagement. Ja. En employee engagement is een belangrijke parameter voor jullie. Bij de meeste bedrijven is dat dramatisch laag. Ik geloof 85,5% van de werknemers is nauwelijks geëngageerd, komt er uit onderzoek. Het is denk ik, voor heel veel bedrijven toch een soort van fancy word waar ze wel mee bezig zijn, hè? Employee engagement. Iedereen heeft er wel de mond van vol. Maar ja, hoe werk je erop? Wat doe je ermee? Kan jij een aantal heel concrete voorbeelden geven? Want in jouw boek staan er heel veel, maar hoe dat jullie ervoor zorgen dat bij jullie wel hoog scoort? Het is heel moeilijk om daar echt voorbeelden uit op te noemen, maar vandaar, dat is ook de titel van het boek, Trots. Ik denk ook dat als mensen trots zijn op het bedrijf of het team waar ze voor werken, en at the end of the day ook het bedrijf, dan ben je er qua employee engagement, want daar gaat het ook wel over. Wij doen tijdregistratie en personeelsplanning, dat is niet het meest sexy op de wereld. Maar toch zijn mensen heel trots om deelgenoot te zijn van die reis die ProTime aan het maken is. Wel, als je dat bent en als je tegen je vrienden zaterdagavond aan de hoek van de toog, als die terug open is, maar met trots vertelt dat je in dat bedrijf werkt, dan weet je dat iemand ook wel geëngageerd is, want dan wil hij of zij daar ook een stukje mee gaan werken. En dat gaat dan ineens over heel veel aspecten. Dat gaat over jobinhoudelijke dingen, om die klant tevreden te maken, maar dat gaat ook over de tas in de vaatwasser gaan te zetten, over allemaal die dingen die ervoor zorgen dat het leuk is om als bedrijf samen te werken. Maar om dat te doen, moet je... Kom terug naar het begin, het feit dat je een beste werkgever bent. Je haalt ook die prijzen aan, A Great Place to Work, dat we jaar na jaar zijn. Wel, iedereen is mee verantwoordelijk voor het feit dat we een great place to work kunnen zijn. Dat is niet van HR, dat is niet van het management, dat is van iedereen. En iedereen moet daar een stukje aan bijdragen. Maar als je dat krijgt, dat is engagement. Dat is engagement. Zeggen van, kijk, ik ben een puzzelstukje in die grote puzzel en die grote puzzel is een fijn bedrijf. Maar ik ben er ook wel belangrijk voor. Ja. En dan doe je iets. Hè. Ja. Dus als ik het goed begrijp, binnen jullie organisatie is het geen organisatie met een aantal ego's of een aantal leidinggevenden die de show leiden. Dat is afhankelijk van wie je bij ons zou spreken, denk ik. Tegelijkertijd heb ik heel erg het gevoel, door mijn ervaring al 10 jaar als consultant en merkstrateeg, en toch bij heel veel bedrijven aan de slag geweest te zijn. En zeker door alle research die ik deed rond de input die ik zocht voor mijn boek. Dat de rol van de CEO superbelangrijk is, zeer, zeer bepalend is voor de interne bedrijfscultuur. Hoe goed je die ook wil doorstromen en hoe goed die ook bottom-up is. Als de CEO niet leidinggevend is op het vlak van interne cultuur, dan gebeurt er zeer weinig. Ik deel je mening. En cultuur is geen marketing bullshit. Hè. In heel veel bedrijven, en zoals je nu 1001 agencies vindt die bezig zijn met employer branding, dat is waar vind ik dat het schoentje wringt, dat het heel vaak een marketingverhaal is. En dat iedereen zegt van, we moeten dat hebben, want onze engagementcijfers zijn laag en we vinden anders geen nieuwe mensen. Dus we gaan een marketingbureau een employer branding bureau inschakelen, want die moeten zorgen dat we hier een fancy organisatie worden.
Maar zo werkt het niet. Je moet inderdaad vanuit je managementteam moet je zeggen van kijk, vinden wij dat echt belangrijk, authentiek belangrijk, gaan we er ook echt voor dingen voor doen en spreken we daar ook mensen op aan. En dat betekent ook dat je ook afscheid neemt van mensen die misschien een kei zijn in hun job, die je ook echt nodig hebt in je organisatie, maar die er niet in passen. En daar begint het volgens mij mee. Passen wij als mens bij elkaar? En daar moet je inderdaad, als je leidinggever, je CEO, daar niet in gelooft en zegt van ja, het zal allemaal wel zijn, maar ik heb de beste dit nodig of de beste dat nodig, ja, dan stokt het daar toch wel. Hè? Ja. Ja. Wat ik jou hoor zeggen is dan toch dat een stukje authenticiteit, echtheid, wie dat je echt bent als organisatie zeer belangrijk is. En ik ben het eens met jou. Ik denk dat marketing in het verleden, het is voor heel veel mensen ook nog steeds een beetje een vies woord. Marketing was heel vaak, en een employer branding is een soort marketing dan voor de human resources afdeling. Ik haat trouwens het woord human resources, ik vind het echt een vreselijk woord. Marketing is heel erg van oudsher geweest van kijk, we hebben een middelmatig product of dienst en we gaan er we gaan de façade mooi laagje opleggen en we gaan dat zo in de markt zetten en met de juiste tactieken kan je dat dan wel verkocht krijgen. En dat is ook wat heel veel employee branding bureaus doen. Absoluut. Dat is dat laagje leggen en die mooie dingen in de gang hangen en in de fancy meeting rooms hangen. Maar dat is niet voldoende naar de toekomst toe. Het is net omgekeerd. Ik heb een fantastisch marketingteam die mij ongelooflijk helpen in onze employer branding. Maar wat doen die? Die gaan storytelling doen over dingen die ze zien binnen de organisatie. En dat moet marketing doen. Die moeten dat niet creëren, die moeten zien wat er gebeurt en dat communiceren. En zorgen van, kijk, hoe gaan we dat vertalen? Hoe gaan we die dingen die daar gebeuren in zo'n team, in die organisatie, hoe kunnen we dat effectief gaan reproduceren? Hoe kunnen we dat vertellen? En dat is volgens mij de taak van... En bij ons loopt dat fantastisch. Ik heb echt een fantastisch marketingteam die heel leuke employer branding voor ons doen, maar dat vertrekt wel vanuit authenticiteit. En echte verhalen. En niet omgekeerd. En niet gefabriceerde marketing verhalen. die zegt van zo moet je gaan werken. Ja. Dus volgens mij ook de toekomst van de marketing. Ik denk dat het inderdaad, want de Care Principles starten intern bij Your People. Ik denk dat marketing in de toekomst zal starten vanuit het interne van het bedrijf. Het zal zeer veel belangrijker worden, ook naar de toekomst toe. Ik geloof dat ook. Jongere doelgroepen. Ik heb 1 hoofdstuk in mijn boek over Gen Z en Gen Alpha, die eraan zitten te komen. Gen Z, de oudste zijn nu 23, stromen nu langzaamaan bedrijfsleven in. Ik hoor heel veel bedrijfsleiders die zeggen van wat een problemen hebben wij met millennials. Ik denk dat ze begot niet weten wat hun te wachten staat als Gen Z de werkvloer opkomt. Omdat dat nu, en dat is natuurlijk generiek, het is geen zwart-wit verhaal, maar het is een generatie die zeer gewoon is om te spitten in wie jij bent als organisatie, wie jij bent als merk, als bedrijf. En alle bullshit er meteen vanaf haalt. Ze gaan meteen naar de core, omdat zij opgegroeid zijn met het internet. Ze zijn digital natives. Dus zij kunnen zeer snel de glamour en glitter die er vanuit marketing opgelegd wordt, scheiden van de realiteit. Dus als je dat soort mensen nodig hebt in je organisatie, natuurlijk niet elk bedrijf heeft die nodig, maar als je die nodig hebt, omdat je steeds die kennis en die jongeren nodig hebt om het bedrijf verder uit te bouwen, dan zal het een stukje oprechter moeten, maar ook een stukje misschien minder perfect. Want ik denk dat we uit een tijdperk komen waarin elke organisatie probeert het beste van zichzelf naar buiten te tonen. Picture perfect moest alles zijn. En dat zal in de toekomst misschien niet altijd zo zijn, omdat het... perfectie, we zijn non-stop in transformatie en die perfectie kunnen we niet meer bereiken. Dus die afgelikte, mooie marketingcampagnes, die zijn waarschijnlijk ook een stukje van verleden tijd. Dus ja, wel de boeiende evolutie waar we in zitten. Ik wou jou trouwens nog eventjes vragen, Peter, de algemene insight. We hebben het er ook in de voorbereiding heel kort over gehad. Algemeen gedachtegoed van de Care Principles is: bedrijven hebben de mogelijkheid om een stukje zorg te dragen voor iets of iemand. Het kan zeer kleinschalig zijn, zeer lokaal zijn, zeer groot zijn en voor de wereld zorgen. Wat vind je daar eigenlijk van? Want we hebben het er niet eens over gehad. Over het principe dat je zorgt.
Ja, dat is mooi. Hè? Ja, ook dat weer is een van de basis voor geluk. Hè? Het feit dat je kan zorgen voor iets of iemand geeft waarde. Hè? Ja, ik geloof er zeer sterk in. Ik vind dat ook, dat zorgen voor elkaar is volgens mij de essentie ook van collaboration. Collaboration is niet gewoon samenwerken in het beste. Nee, dat is ook voor elkaar het gat dichtrijden. Hè? En zorgen dat je... En dat zie je nu in teamwerking. Ik vind dat je... Als we een antwoord willen hebben op burn-outs bijvoorbeeld, dan moet je naar kleine teams gaan. Want de veerkracht van mensen zit in teams. Want zoals ik zei, niet iedereen draait altijd top. Iemand kan heel persoonlijke problemen hebben. En zo'n team, als een grote cohesie is in zo'n team en een grote collaboratie in zo'n team is, dan vangen die dat voor elkaar op. Dan krijg je dat warm bad dat zo'n team is. En dat is zorgen voor elkaar. Hè? Ja. Dat is zorgen voor elkaar. En dat is niet gewoon... nee, dat is letterlijk zorgen voor elkaar. Ja, super. Leuk. Ik ga stilletjes aan afronden. Ik denk dat we heel wat dingen besproken hebben. Ik heb eigenlijk nog 2 vragen voor jou, Peter. De eerste vraag is, wat mag ik jou wensen nog voor 2021? Terug allemaal naar het kantoor gaan. Dat denk ik dat een van jouw wensen is. Maar wat mag ik jou verder nog wensen? Wel ja, ik hoop inderdaad dat we deze periode kunnen afsluiten, want ik vind dat we recht hebben op ons leven terug te krijgen. En ik denk dat zowel professioneel als in de privésfeer zit. Maar ik hoop, als het dan voor mij persoonlijk is, dat ik snel terug kan reizen en zo. Dat mis ik toch ook wel heel sterk. Ja, absoluut. En dan mijn allerlaatste vraag. Ik vraag het aan al mijn gasten in de podcast. Wat voor advies, tips, tricks zou je kunnen meegeven aan de mensen die luisteren of kijken naar deze videopodcast, deze business talk, waarvan je zegt van kijk, dat doen wij bij ProTime, maar eigenlijk elk bedrijf kan dit doen. Dat is eigenlijk een advies. Ben je nu groot, klein, welke sector dan ook, eigenlijk kan iedereen dat doen. Dat is niet iets dat alleen past binnen ProTime. Wel, als ik een professionele tip mag geven, schaf de functieomschrijvingen af. En kijk gewoon eens naar wie heb je in je organisatie, wie is die mens, wat kan die mens goed, wat wil die goed kennen, wat wil die leren. En een functieomschrijving is zo beperkend vaak en dat gaat er al voor zorgen dat mensen hun talenten niet gaan aanspreken. En haal dat al eens weg, je krijgt volgens mij al meteen een helemaal andere dynamiek. Het is soms wat moeilijker, maar je krijgt een helemaal andere dynamiek. Dus als ik 1 tip zou mogen geven, zou dat zijn. Super. Heel erg dank, Peter, dat je hier was. Ja. Mensen thuis, als jullie de volgende podcast ook willen zien, abonneer jullie alsjeblieft op dit kanaal. Dan word je vanzelf verwittigd wanneer de nieuwe aflevering live staat. Laat ook alsjeblieft een review, want jullie weten ook dat hoe meer reviews ik krijg, hoe hoger mijn podcast komt in de rankings. En dus hoe meer mensen deze ook kunnen kijken en luisteren. Dankjewel allemaal om hier weer bij mij samen te zitten. En take care. Tot later. The CARE Principles strives to become a platform of strategic inspiration and education with a focus on positive change. Check it out on thecareprinciples.com.